Daar zijn we weer vandaag met een hele leuke vlog. Ik ga optreden in mijn geboortestad in Roosendaal. 1973 ben ik daar geboren op Autoloze Zondag. En vandaag ga ik optreden op de Draai van de Kaai. Een van de grootste wielerrondes die Brabant kent. Heel erg leuk om weer even mijn eigen stadje te zijn. Dus we gaan even lekker de bloemetjes buiten zetten. Volg het allemaal in de vlog. Richtingsspel volgen. We zijn in Roosendaal. Links afslaan. Over een aantal minuten ben ik bij het podium. En ik heb me laten vertellen dat er al duizenden mensen staan te wachten. Dus dan gaan we straks gewoon heerlijk even lekker even alle Nederlandstalige nummers eruit gooien. Heb je even van mij, Ratata, noem maar op. En dat in mijn eigen geboortestadje, jongens. Dat is toch wel heel erg te gek, hè? Zo leuk om in je eigen geboortestad te spelen. Het blijft bijzonder. Ik kan niet anders zeggen. We gaan parkeren op de Pater Damianstraat. Hier, Hatzeplat. En dan zo snel mogelijk naar het podium. Want ik kan me niet meer inhouden. Ik kan me niet meer inhouden. Wat hier zijn? Ik heb geen idee. Het is een beetje onduidelijkheid over waar ik moet zijn. Pater Damianstraat, maar volgens mij zie ik alleen maar fietsende mensen. Ik heb geen idee. Ze moet wel even het terrein over, dus ze zijn nu aan het rijden. Dus ik zeg wel wanneer jij mag rijden. En waar moet ik dan even? Gewoon rechtdoor. Gelijk oversteken, oké. Okay. We gaan nu een gevaarlijke manoeuvre maken. We gaan zo de trein over en dan gaan we parkeren op het gras. Oh, er is het podium al. Kijk maar. Hoppa. Dat lijkt me heel verstandig. De wielerronde is in volle gang. Nou, dan gaan we hier de auto parkeren. En dan gaan we zo even een optreden bezorgen. Nou, je ziet het, achter mij is de wielerronde in volle gang. Ik ben er nu net aangekomen. Ik ga zo achter het podium, ga ik mezelf opstellen. Dus ik ben benieuwd wat er gaat gebeuren. Dus we gaan er iets leuks van maken in mijn eigen Roosendaal. Nou, we staan achter het podium. Wat een gezelligheid. Duizenden mensen hebben zich hier verzameld in Roosendaal. Nou, dit is echt normaal. Oh.
Of waar zijn hier de echte feestneuzen hier? We zitten weer in de auto, het was een gigantisch leuk feest hier in Roosendaal. Dus ja, nu weer op weg naar huis. Je bent toch ook een erg fan, Frans? Ja, wij vloggen alles. Tot ziens, jongen. De diehards. Wat is het? Het was superfeest. Ja, was leuk. Want je kent het spreekwoord, hè? Er is geen feest als Frans niet is geweest. Ja, bedoel ik, Frans. En zo is het. Echt waar. Fantastisch. Toppie. Nou, ik zou zeggen, tot vlogs en tot de volgende keer. Oh. Ik maak er even een paar foto's, dus ik heb het ook druk. Dus tot de volgende keer allemaal weer. Houdoe! Houdoe! Krashand, dat is dan wel weer Frans. Weet dit op zijn Frans? Jus d'orange. Een jus d'orange hebben we erbij. Aardbeien.